Sander Fischer, je verliest hier op bezoek bij NAC met 2-1, eigenlijk vlak voor tijd. Je eindigt ook nog eens met 10 man. Was dit misschien wel de slechtste wedstrijd van dit seizoen? Dat weet ik ook niet eigenlijk. Nou, ik denk dat ook weer niet. Laten we zeggen dat het niet goed was. Zeker niet in de kansen die we creëerden. Maar ik had op zich ook niet het gevoel dat we buiten het begin, waar we even zoekende waren, had ik op zich wel redelijk het gevoel dat we controle hadden over de wedstrijd. Zeker ook bij onze eerste goal dat we slecht balverlies weer leiden en dat daar we eigenlijk een tegenaanval door inluiden. Ja, dat zijn dingen die moeten er gewoon echt uit. Want op dat moment had ik niet het gevoel dat de verkeerde kant op ging. En eigenlijk na die 1-1 was eigenlijk hetzelfde verhaal. Wilden we wel, ondanks dat het misschien niet groot was. Maar we konden met Stijn Meijer een stuk beter doorvoetballen. Had ik eigenlijk eerder het gevoel dat het 2-1 voor ons richting zou worden dan 2-1 voor hun. Maar goed, hij valt wel en dan ga je hier heel, heel zuur weg met een nederlaag. Als je kijkt naar deze wedstrijd, hè, want je zegt we hadden wel wat controle, maar ja, toch gaan er ook best wel wat dingen fout. Hè. Wat ging er fout volgens jou? Absoluut. We hebben natuurlijk weinig vanuit het doorvoetballen, of in ieder geval vanuit de opbouw, hebben we weinig gecreëerd eigenlijk. Ook vanaf het middenveld dat we doorkwamen tot echt uitgespeelde kansen. Dat was gewoon te weinig. Wat ik zeg, een aantal keer, als we aan het voetballen zijn, dan leiden we. Dat is dit seizoen eigenlijk al een aantal keer gebeurd. Dat we eigenlijk een counter inleiden en dat we daarin levensgevaarlijk wordt door een beetje knullig balverlies van onszelf. Dat zijn dingen dat moet er gewoon uit. Daarin moeten we zekerder zijn op balbezit. Aan de andere kant, je mag gewoon jezelf verwijten dat we hier met een nederlaag weggaan. Het moet nog meer. Dit was gewoon een mooie pot, een unieke kans om een goede stap te zetten. En dat hebben we nagelaten. Je zegt we moeten meer leveren dan in zo'n wedstrijd. Maar zit dat er nog ook in? Of is dat dan vandaag niet? Dat denk ik absoluut. Kijk, je kan nog dwingender zijn, nog meer creëren door nog meer initiatief te nemen of nog meer aan de bal met iets meer flair te gaan spelen. Dat missen we nog wel eens. Dat moeten we gewoon nog meer gaan doen. Je moet vroeger in de wedstrijd al wisselen. Thomas die ging eruit. Wat heeft hij precies? Ik vroeg het net, maar toen werd ik eigenlijk door jou, tenminste door Vincent, opgehaald om hierheen te komen. Voor mij, ik denk een hersenschudding of in ieder geval. Want toen wij in de rust de kleedkamer in gingen, toen werd hij er eigenlijk ook door de medische staf uitgehaald en gevraagd aan iemand om een rustig kamertje. Dus voor mij iets met zijn hoofd. Dus dat zag er niet goed uit. Ja, dan gaan we deze wedstrijd met 10 man. Hè. Luigi krijgt een rode kaart. Hij heeft hij wel zwaarder, zo'n moment dat hij dan misschien toch wat frustratie heeft of zo. Wat gebeurt er dan nou? Ja, dat is erg zuur. Ja, weet ik niet. Moet je hem denk ik zelf aan vragen. Maar goed, dat jongetje wat erin kwam, dat kreeg natuurlijk veel te veel vrijheid. Jongetje? Ja, een jong ventje van Utrecht komt hij. Goed voetballetje. Maar goed, dan moet die moet veel korter opgereden. Die moet veel meer aangepakt worden. Misschien was dit de verkeerde manier. Ik kon het niet helemaal goed zien. Voor mij Hervé stond er een beetje voor. Maar ik moet het nog zien. Lopen zij uit, 3 punten. Je stond gelijk, ze lopen nu 3 punten uit. Terwijl je zeker aan het einde van de wedstrijd nog denkt, we houden hier misschien nog wel een punt aan over. Misschien nog wel meer. Hoe zuur is dat dan als je net vlak na die wedstrijd in die kleedkamer komt? Wat gebeurt er dan? Nee, dat is duidelijk. Dat is natuurlijk gewoon kloten. Dat is simpel. Je wil meer. We gingen voor meer. En dat hebben we niet behaald. Dus daar zijn we, daar hebben we de P over in. En dat is kloten. En daar zijn we gewoon niet blij mee. Maar goed, aan de andere kant, dan moet je monden likken en er weer achter gaan staan. Is dat zo makkelijk? Het doet wel pijn. Maar goed, als je wat wil, moet je toch je rug rechten en opstaan. Dus dat moeten wij nu weer gaan doen.